Aan het begin van 2024 jouwt RTV NOF opkikkerpakketten vod. Na een tal van oormeldingen hebben we een selectie maken en binnen wel paard gaan in de regio. We zien eerst maar, want we gaan dit pakketje naar Henk Wetsing gaan brengen. Anne hier, we gaan zijn platencollectie gaan stellen, omdat het bij hem inbrutsen is. En ook geven we hem opvrolijkjen met wat leuks. Over waar is het? Ja, dat is de vraag. Ik zou het net weten. Niks wat bij jou boven komt, dat jou het zegt van die kan het wezen. Nee, helemaal niks. En dat ik de naam Katie's is, zei het jou dat was. Dat zei je wel waar, ja. We vrienden. En we nou onderwijs naar de beppe van Lianne. Lianne, ja. We brengen een pakketje voor jou. Ja, speciaal voor jou, dit pakketje. Oh, nou, hartstikke mooi, dank u wel. Lianne die had dus een berichtje gestuurd en die zei dat jou eigenlijk altijd een heel lief beppe binnen en dat jou altijd voor Lianne kleerstenen. Oh, nou ja. Nou, hartstikke mooi. Ja? Het doet jou wel wat, Jurik. Ja, het is een heel lief famke. Ze is het zelf ook altijd van overkleed, dus zie hier dat ik wel herkend. En we nou in Aalsum. Want wil jou volgens mij een aardig min 2024 gewoon. Ja, nou ja, dat gaat het op een deel. Ja, ik ga MS en dat gaat wat mijn hobbelt. Ja. Johan, hondentrimmerij, dat is volgens mij ik wat jou het liefst doggen. Hoe zit het er maar? Alles, ja. En dat kan ik ook net meer doen. Ja, dat is te zwier. Dat doe ik me zoveel plezier en ik kan net doorzezen, dat is mijn alles. Maar door de mes was dat heel zwier. En dus dat moest ik opjagen. En nou kan ik gelukkig af en toe weer in doen, een hondje. Want het jouwt zo vol. Nou, dan hebben we dit pakketje dus. Dat komt van drie meisjes. Het bin Sophie, Tess en Esmee. Zei zo dat wat? Dat zijn famkes. Ja, dat is een dreamteam. Ja, die komen hier af en toe en dan gaan we met de beesten naar de gong en hondje wasken en vliegen hier. Hartstikke lief. Heel lief. Dankjewel, Tess, Sophie en Esmee. We zijn nu in Dokkum bij Tineke en Zaken. Want Tineke die is al meerdere jaren de mantelverzwaarster voor Zaken. En daarom verdien ze wat leuks. Ja, dat is 20 jaar geleden is mijn man gevallen en dat is best goed gegaan. Maar nu krijgt er steeds meer les. De laatste 4 weken gaat het echt zo. Dus het wordt steeds zwaarder. Ja. En hoe is het dan voor jou dat iemand jou nou een keer in het zintje zet? Nou, vind ik wel heel emotioneel eigenlijk. En lief. Ja, super. Heb je ook enig idee van waar dit is? Nou, dat geeft me dan wel een jachtje op, want we vragen me juist erin hoe laat ik sporten ga. Dus dat ik verder helemaal net in de gaten, maar ik denk al van waar die interesse. Maar super lief dat ze dat doet. Waar of geen waar, we maken meestal in elk geval bij het. Bij ons binnen in de tiplijn hebben we een berichtje gekregen van iemand die zei dat jou iets moois verdient in 2024. Want jou had volgens mij een hele drukke week gehad. Hoe dat zeg? Volgens mij had je ook wat extra BE-roedevlier in, toch? Dat klopt. Dat klopt. En dit pakketje is dus nou voor jou, wat ik mij nou ha. Dat is echt puur omdat jou eigenlijk de hele week op de baan past, dat jou ik wat moois verdient. Want jou bent volgens mij heel druk bezig geweest. Nog zo.